Middelburg weer toneel van indrukwekkende uitreiking van de Four Freedoms Awards. Koning en koningin en ook prinses Beatrix trekken veel bekijks. Al waren er ook demonstranten. En verder in deze Zeeland nu. TBS verlengt in geruchtmakende moordzaak. En al 10 jaar boegbeeld van de SGP. Goedenavond. Een feestje met hoogwaardigheidsbekleders vandaag in Middelburg. Want daar zijn de Four Freedoms Awards weer uitgereikt. De belangrijkste award ging naar de stichting Save Ukraine. Maar toch waren de meeste mensen gekomen om koning Willem-Alexander, koningin Maxima en prinses Beatrix te zien. Ongeveer 100 mensen hadden zich al ruim voor 10:30 verzameld in het centrum van Middelburg om een goed plekje te hebben. Want ik vind het heel belangrijk dat die Four Freedom Awards worden uitgereikt. En ik vind het natuurlijk ook bijzonder leuk om in deze hele ambiance te gaan kijken. Ik sta om de 2 jaar sta ik hier. Ja, ik ben van het Koningshuis, dus dat is altijd, en het sfeertje is altijd wel leuk om mee te maken. Eerlijk is eerlijk, de mensen kwamen vooral voor de koninklijke familie en ze werden op hun wenken bediend. Goedemorgen. Welkom. Dank u wel. Goedemorgen. Zowel koning Willem-Alexander, koningin Maxima als prinses Beatrix waren bij de ceremonie aanwezig. Dus de Royalty Watchers konden smullen. Die zijn goed gelukt. Goed hè? En een handje gekregen van beiden. Nou, mijn dag kan niet meer stuk. Nu aan de koffie. De belangrijke zaken gebeurden binnen in de Nieuwe Kerk. De Four Freedoms Awards worden het ene jaar in Middelburg uitgereikt en het andere jaar in New York. De awards zijn gebaseerd op de 4 vrijheden die de Amerikaanse president Franklin Roosevelt uitsprak in 1941. Zijn roots lagen in Zeeland, vandaar de keuze voor Middelburg. De belangrijkste award werd overhandigd door James Harris Brown, een jonge telg uit de Roosevelt-familie. De ontvangende stichting Save Ukraine zet zich in om gegijzelde kinderen terug te krijgen naar Oekraïne. My English not so good. I decided to give my speech in Dutch. Ik ben blij aan hier te zijn voor de 4 Freedom Awards. And gold, gold, everywhere I go, I see gold. It is an honor for me to present the Four Freedoms Freedom from Want Award to Sonja. Die Sonja was de meest bijzondere verschijning vandaag. Laureaat van award Vrijwaren van Gebrek en eerste minister voor inheemse volkeren van Brazilië. Zij zet zich in voor het erkennen en beschermen van inheems land, bijvoorbeeld in het Amazonegebied. Daarnaast kregen onderzoekscollectief Bellingcat, een organisatie tegen moderne slavernij, en een strijder voor de rechten van Oeigoeren nog awards. Volgend jaar worden de Four Freedom Awards uitgereikt in New York. En nadat de Four Freedoms Awards waren uitgereikt en het Koningshuis Middelburg alweer had verlaten, was er een demonstratie op het Damplein naast de abdij. Free, free Palestine! Free, free Palestine! Ruim 60 mensen demonstreerden voor de situatie van de Palestijnen in Gaza. De demonstranten liepen van het Damplein naar de markt in Middelburg. De groep vond de uitreiking van de Four Freedoms Awards een goed moment voor deze demonstratie. Veel mensen zijn erop afgekomen, veel publiek, het gaat om vrijheid. En Rutte is een van de personen die een Four Freedom gaat uitreiken. Nou, gezien de situatie, hoe wij Israël supporten en de oorlogsmisdaden die momenteel plaatsvinden in Israël supporten, vinden wij het hartstikke noodzakelijk om hier te zijn, om het Palestijnse geluid ook te laten horen. De demonstratie in de binnenstad trok veel belangstelling, maar verliep verder rustig. En alles over de uitreiking van de Four Freedoms Awards is ook terug te vinden op onze site en op onze app. Peter Gillis stopt met de bedrijfsvoering van de Oostappen vakantieparken, waaronder ook Marina Beach in Hoek valt. Komend vakantieseizoen krijgen de parken een nieuwe uitbater die de verhuur en het beheer doet. Maar Gillis blijft wel de eigenaar. De Oostappengroep van Peter Gillis verkeert al maanden in zwaar weer. Zo was Gillis in conflict met de gemeente Terneuzen, die met hoge boetes dreigde omdat er mensen permanent op Marina Beach woonden. En ook zou Gillis hebben gesjoemeld met de boekhouding van parken. En raakte hij op sommige parken ook de horecavergunning kwijt.
De rechtbank in Middelburg heeft de TBS verlengd van een 38-jarige Middelburger die zijn voormalige schoonvader Henk Sijsau uit Biggenkerken met tientallen messteken om het leven bracht. In september 2021 ging de verdachte naar het huis in Biggenkerken, waar zijn ex bij haar ouders verbleef, met een missie om in totaal 7 mensen te vermoorden. En dat deed hij na het horen van een preek in de kerk. En aangeschoven is verslaggeefster Mercy Kamermans. Ja, Mercy, een hele geruchtmakende zaak, hè? Ja, zeker. De man die was net gescheiden en hij had daar heel veel moeite mee door zijn geloof. Ja, hij hoorde dus op een gegeven moment een preek en ja, hij betrok dat helemaal op zichzelf en haalde bijbelteksten uit verband. En hij is dus naar het huis van de ouders van zijn ex gegaan, die daar ook verbleef. En de eerste die hij tegenkwam was haar vader, Henk Sijsau. Die heeft hij om het leven gebracht op een hele gewelddadige manier. Daarna is hij naar binnen gegaan. Gelukkig wist zijn ex zich op te sluiten in de badkamer en aan de telefoon te blijven met de politie. En is het bij 1 dode gebleven, maar het is wel een hele bijzondere zaak. Ja, een hele lugubere zaak. De man die kreeg bij zijn rechtszaak geen gevangenisstraf opgelegd, hè? Alleen TBS. Klopt, en dat is best wel bijzonder. Meestal zie je eerst dat ze een paar jaar gevangenisstraf krijgen en daarna TBS. Het gebeurt zelden dat iemand alleen maar TBS met dwangverpleging krijgt. In dit geval dus wel. En dat komt omdat de man volledig ontoerekeningsvatbaar wordt geacht. Hij lijdt aan allerlei persoonlijkheidsstoornissen. En bij die TBS met dwangverpleging is het dus zo dat er om de 2 jaar gekeken moet worden hoe het met hem gaat, met zijn behandeling, en of het ja of nee verlengd moet worden. Nou was de man vandaag zelf ook aanwezig, hè, toen de rechtbank zijn TBS met nog eens 2 jaar verlengde. Hoe reageerde hij daarop? Hij kon er eigenlijk wel mee leven dat zijn TBS nu weer met 2 jaar wordt verlengd. Eigenlijk iedereen wel, het OM, de rechtbank, ook zijn advocaat. Iedereen zag wel in dat er goede stappen zijn gemaakt, dat zei hij ook. Het gaat goed met me. Maar hij zag zelf ook wel in, en ook zijn behandelaars zeggen dat, we zijn nog maar net begonnen eigenlijk. En het zou veel te risicovol zijn als hij nu al uit TBS gaat. Zeker als hij dan weer een relatie zou krijgen. Dus voorlopig blijft hij daar nog wel even zitten. Maar goed, alleen TBS, geen gevangenis. 2 jaar TBS nu erbij. Ja, wanneer gaat deze man vrijkomen? Nou, ik verwacht zeker niet al over 2 jaar. Maar het moet wel elke 2 jaar getoetst worden. Maar ook TBS kan doorgaan tot in lengte van dagen, tot iemand doodgaat. Mercy Kamermans, dankjewel. 10 jaar geleden schreef ze geschiedenis. Lilian Jansen was de eerste vrouw ooit die namens de SGP gekozen werd in een politiek ambt. En inmiddels is ze een vertrouwd gezicht in de Vlissingse politiek. En voelt ze zich als een vis in het water van de lokale politiek. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. Het was een daverende overwinning. Vlissingen bleek in 2014 helemaal klaar voor de eerste SGP-vrouw in de politiek. Lilian Jansen werd omarmd door de kiezers. Ze kreeg zelfs stemmen van mensen die anders nooit op een christelijke partij stemden. We hebben echt heel veel sympathisanten stemmen. En af en toe zeggen we, landelijk stem ik D66 en lokaal stem ik SGP. Of op Lilian. Ja, zo gaat dat. Dus, Hoe voelt dat? Ja, het is toch wel bijzonder. En aan de andere kant ook een stuk waardering voor het vele werk en harde werk wat je erin steekt. Ja. Jansen bleek een politiek talent met een neus voor zaken waar mensen in de stad zich druk om maken of mee worstelen. Ook de afgelopen jaren ben ik natuurlijk actief raadslid geweest. Dus ook vaak de pers gehaald met onderwerpen waar ik aandacht voor heb gevraagd. En dat zien mensen. Ja. En het zijn niet alleen mensen die op de SGP stemmen, denk ik, die jou aanspreken op Nee, juist eigenlijk die zie ik vaak zondags in de kerk. Het is juist door de week zijn op straat gewoon mensen die niet echt zeggen van dat is een typisch SGP'er. Door alle aandacht voor haar verkiezing werd Jansen een beroemdheid in Zeeland. Ik kan me nog herinneren dat we toen in het weekend gewoon naar een meubelboulevard gingen. En dan liep ik daar gewoon met mijn gezin. En er kwam een ouder echtpaar kwam ons tegemoet. En die man die kreeg echt zo elleboogstompen van zijn vrouw. Kijk, Lilian Jansen. Ja, denk zonde, die man heeft nu helemaal een blauwe arm omdat ik daar loop. Dat vond ik heel erg. Maar in Vlissingen word je ook herkend. Ze hebben ook de dag mevrouw Jansen. Ik vind dat prima. Stiekem vindt ze haar bekendheid wel grappig, maar ze heeft vooral lol in het werk als raadslid. Ik was daarvoor behoorlijk anoniem, gewoon in Vlissingen zelf. Nu werd je opeens bekend en dan ging je echt met burgerlijke zaken bemoeien. En ik heb er gewoon echt plezier in en ik spring ook gewoon overal bovenop. En als ik iets kan doen, dan doe ik het. Dus ik heb
Ja, eigenlijk vanaf het begin ben ik er gewoon vol in gegaan. En ja, met plezier. Het levert me heel veel plezier op. Ja. Maar het raadswerk is ook uitdagend en soms zwaar. Ik merk wel, na een raadsvergadering moet ik altijd wel eventjes stoom afblazen. Sowieso kritiek op mezelf, van had je dit niet beter zo kunnen zeggen of zo. En dan heb ik man lief, die blijft altijd op voor me. Die schenkt dan een glaasje wijn in. Hij heeft altijd de eerste negatieve dingen krijgt hij over zich heen. En, en hij geeft me dan altijd gelijk, dus dat is wel heerlijk. Maar voor de verwerking, om later goed te kunnen slapen die nacht, is dat echt nodig. Ja. Jansen is nu aan haar 3e termijn bezig. En ze knoopt er zeker nog een 4e termijn aan vast. En daarna ga ik er nog eens even nadenken, van zit ik er niet te lang. Dus nee, ik heb er nog steeds zoveel plezier in. Als ze daarna afzwaait, heeft ze 16 jaar in de raad gezeten. Ja, een prima dag voor een koninklijk bezoek, al was het een beetje grijs vandaag in Zeeland. Er staat ook een stevige wind, windkracht 5, en dat zorgt er aan de Zeeuwse kust voor mooie plaatjes. En we gaan eindelijk een paar droge dagen tegemoet, waarbij de temperatuur morgen en zaterdag behoorlijk oploopt. Zaterdag tot misschien wel zo'n 20 graden, zoals u ziet. Ideaal voor een dagje uit. Maar vanaf maandag klapt het weer een beetje in elkaar. Dan ook weer regen. En kijk voor meer nieuws in Zeeland op onze site en op onze app, waar we trouwens al een enorme hoeveelheid reacties kregen op ons bericht dat 12 juni het muziekfeest op het plein van Avrotros naar Goes komt. Er zijn al op de Grote Markt optredens van onder andere Frans Duits, Danny de Munk, Wolter Kroes en André Hazes junior. In 2012 vond het evenement ook al plaats in Goes. Het feest in juni is gratis te bezoeken en komt ook later op televisie. En hiermee besluiten we deze Zeeland nu. Straks nog het uitgebreide weerbericht. En voor nu alvast een fijne avond en tot morgen.